Goed, ik mag vandaag weer maken met de tweede deel van Ich hoffe, für ein übernatürliches Leben. Nicht natürlich, nicht normal, sondern dort zijn we Ich hoffe. Übernatürlich, überwältigend Leben, da biedt je weinig het leven. En we hadden feit maar het eerste deel. En ik mag vandaag de twee delen maken. Eén is God leeft ons. En ik vond het zo fijn dat we dat verder aan de zondagschool met het evangelium zo klaar zijn. Wat we groot, we diep, we entsloten God met zijn om ons uit te halen. Want hij deze oor geen zonde al dat heeft en dan daar strengen met zijn leven. Het is plus wonderbaar en ze zijn zeer dankbaar dat God het zo viert. Dat Carlos dat in je rechten kan en dat het touw past. En het andere deel is God je volgen. Dan twee verschillende zaken. Ja, God leeft ons. En wie moet ons vragen, je volgt wie God? Dan leeft wie God. En die deel mocht ik vandaag nog doen. En veel meer van God je viert aan dit. Dat is voor mij niet slecht. Vandaag is een zeer stootje deel. Ik wil me vielleicht teilweise uitraten. En hoe je van mijn leven zijn. En mocht dat niet aan volgens hals aan en chance is, dat verstaan wordt. Het is een grote uitdaging van een deel gaat je volgen. Het is niet alles. Man kan ze sowieso niet aan alles brengen. Maar het is een deel. En ik mag dat je het opmaken en dan ook zij opmaken voor nog ja. Zelfs thuis nooit met God reden en zijn als het dat wat hier aanpast aan mijn leven en deze gemeente en deze situatie van God je volgen. Dan moet het anders gezegd worden. Ja, dat zie ik maar een mens. En ik mag het plus met Gottes hulp. En God ständig al mij met dat beweegt heeft vandaag aangeven. Zo, God leeft ons. Maar het eerste gezegd worden. God heeft zegt dat je leeft. En dan moeten we ons vragen, je volgt wie God. Je valt in mijn leven. Dan wil leven, wil je stoltheid tot leven. Radung is een woord, hebben we hier. Niets van ons. Geen Möglichkeit, geen Schritt, geen Geld, geen Geld danken, geen Geld tot heeft door te helpen. En nu, wat willen we dan doen? Want hij de rading geschenkt heeft, wens onze antwoord. En hij heeft dat uit leven gedaan, een vallen leven. En mij valt het op in voorbereiden al voor een paar weken in deze richting, dat den zot dat de Heilige Geest ons leeft. En dat Jezus, dat God ons leeft, kruis is Jezus. Dat is ergens wie in mijn natuur. Dat hij mij zo zeer leeft als hij Jezus leeft. Maar dat is wat Jezus zelf zegt. Ja. En dat is fijn dat te zijn, te erleven. En ik mocht een bijspel, een gedankengang nemen van een John Bevere. Die mal zijn redner, een prediker, een boek schrijven. En die heeft mal een richting met aangeeft. Ik mocht je met nemen. En je best wel vragen, dat zei stel je mal ver. Je wordt het in China zeggen dat je kunnen niets doen dat we in alle leven. Niets. En hij zegt heeft dat mal zien in China, hij zegt als hij kleiner werd, zo teenager, en hij heeft hij meid wat hij abstrolde. Je kunnen bloos niets doen dat we in weinig leven ook niet alle leven. En hij zei dat is bloos erfijn. En hij zegt hij zich zo aangenehm, zo stolz. En dan heeft hij gezegd, de andere ziet bloos is, of wie je volle aan je hebben, dat is wat ganz anders. En dan zegt dan is hij ganz vriendelijk en bedroefig. En dan zegt hij, den klaarmaken wat zijn ziel weer, die China klaarmaken aan zijn leven plus te junt. En die kunnen slechte tunnen, waarin niet weinig leven. Maar of je leven aan je valt, dat is een andere zaak. En hij zegt dan, en mij beweegt dat ook, hij zegt dat is meestal niet het leven. Dan is het verstaan en ons valt het manchmal als Christen vandaag de dag zwaar dat het leven het kruisen met God. Hij leeft ons, we kunnen niet stellen dat hij ons aan nacht alle leeft. En we kunnen ook niet stellen dat hij ons weinig leeft. Maar dat is deze klare boodschap van, hij heeft ooit geen zin. En dan wordt hij ook aan ons, wanneer we ook beteerd zijn, wordt hij met dat schoffen. En dan wordt hij geen doen. En wat niet zeggen, nou, dat is een
zuerst, als een beetje een predja vielleicht, ooit met daar je vingers zit. En nou, zin als bij dem bloß, daar schafft hij voet heen. En wie ja, dat bestemmt als zuerst al moet mal erlebt. Aber de leven als klooi. Aber auf wie Gott gefallen ist, wat ganz andere. Und viele von uns als Christen, wie hat das verwechselt. Wie leven, wenn Gott uns lebt, dann hat er gefallen an mein Leben. Und das ist nicht so. Damit wir uns nur Gott anstellen, damit er gefallen an uns Leben finden kann. Gott hat einen sehr hohen Preis gezahlt. Einen sehr hohen Preis, um uns zu retten. Und am wir nicht wichtig, da wird fallen, bitte gesagt, als Jesus selbst. Das wäre das Wichtigste, was er hat. Und das hat er getan, wenn er uns raden will, oder allein hat geben will, zu raden. Und er hat uns kreuzes dort wertvoll, als Jesus, den wird den Sitte in uns, wenn es hat uns gemacht. Und jemand hat mal den Ausdruck gebracht, wenn Gott uns wird allemaal 1 Cent weniger rechnen als Jesus, dann wird er den Preis nicht getan. Wenn es Gott macht, keine schlechte geschafft. Ein schlechtes geschafft ist, wenn wir was tollen, für uns was Tiere tollen und schreien was Billett dafür. Ja, das ist ein mal Negocio. Und Gott macht es nicht. Deswegen, er hat Jesus lief, en wertvoll, en ons ook, en hij tolt den Preis, wat am wertvoll ist für uns, und kriegt uns dafür. Aber dann hier wie arm, und nicht mehr uns. Gott leeft uns so sehr, dass wir uns ständig darüber Gedanken machen, was bedeutet das wirklich, wie verstehen hat Gott so. Er leeft uns sein Sehen, Jesus Christus. Und dat sagt er in Johannes 17, als hij met God eenmaal redt, nach Kartver in dem Himmel jet. En zegt hij, Edge en aan, zegt hij dem Vater, en die en mij. En dat hij perfect zijn ziel en eenheid. En dat met de Welt die channeliert. En dan ook zegt hij den Satz, en ik eruit gemaakt ha, zoals du mij geleefd hast, hast du aan ook geleefd. En dat is de Satz, wo we maken, wat van wie Gott getult heeft en wat van wie hij aanschatst. En dan weet je, wat du die feilst, leefst du, Gott schatzt die hoch, veel wird. Ja, je al veel daarvan geredet, dat we dat allemaal wat leven met ons essen niet. Ik moet het nogmaals zeggen, den Gedanken heeft Gott mir mal ganz klar gewesen, sagt, want du denkst, klagst du mich an. Du beschuldigst mich, und du sagst mir, dass ich die nicht fein gemacht hat, ich die nicht geholfen hat, dass ich die nicht alles gift hat, dass ich die nicht geplant habe. Und das sind Anschuldigungen in Gott, die ich mich nicht annehmen kann. Und wir haben dann mal sehr geschämt, und sie ist bloß sehr dankbar, dass erkennen kann, dass Gott mir das weiß. Das ist nicht meine Leistung, sondern wenn sie sich entschlossen hat, mitzumachen, ist das so wertvoll. Und die Gedanken, ich möchte dann den Gedankengang mal mit nehmen, wenn du mit dat Trouble hast, dass Jesus diese leeft, dass Gott diese leeft, als er seinen Sehen leeft, dann sagst du vielleicht, ich kann nicht leben, ich kann es nicht annehmen, wenn es noch nicht. Dann würde ich einladen, bete daran. Sag Gott das, ich kann das bloß nicht annehmen, was du sagst, und sieh dir bloß bewusst, dass du jenem Wort Gottes hast. Das steht hier bei. Und wenn du das nicht leben kannst, dann kannst du Jesus sagen, ich lebe die nicht. Ich kann dir bloß nicht vertrauen, dass du mich so sehr lebst. Und nu helpt mij dit te leven, want het is ons het best. En zelfs als met rading, ich habe das mal erlebt, und ans man nicht, die haben auf verschiedenen Städten diese Linie von, du kannst das nicht weiter, dass du Rat bist. Und haben gewisse Christen geschafft, wie damals in Europa. Und wo Gott mir ganz klar weiß, das kann ich nicht leben, das steht hier, aber ich kann nicht leben. Und dann muss ich dir mal klar, was sie endlich deuten, nämlich zu Gott sagen, ich lebe die nicht. Du sagst nicht die Wahrheit. Wenn ich kann nicht drapieren. Und als du dort hier, die schreien in Schock, und dann schlägt sich dann nur zu fragen, nur zu sehen, und zu kämpfen, warte, ich annehmen, dass das, was hier steht, das lebe ich. Und wenn Gott sagt, das ist Rading für mich, und du hast mir Geld gemacht, das ist ich will das annehmen. Und ich möchte dich anladen. Wer einmal danach so geprägt ist von vielleicht vorher, sagt ihn, hat Gott helfen. Und sagt ihm, ich will alles, was hier steht, leben. Und wenn das hier steht, du hast mich wunderbar gemacht. Weil ich das lebe, wenn ich das noch nicht kann.
En hij wil mij daar zaten, wens anders staan beleid die als Lena. Dat wordt Gottes als waar. En hoeveel mogelijk dat zelfs te doen, en de rest dan gedacht, wo Gott sagt, der krijgt dat, wo Jesus beet, du leefst den Kreuz mij. En hij zegt, dat wordt waarschijnlijk voor de jenja zijn, want die wäre je dat dan. En Gott sagt dan, nou, das uitred geldt nicht. Und dann sagt er an Philippa, ein Vers, der mir dann kommt, als sieht nicht nur sich und ihrsüchtig, vielmehr acht den nächsten Herrscher als ihn selbst. Und mijn gedanken weer dan, nou, dat is voor de christen en voor een deel christen. En dan zegt God, nou, wat ik van je vallen, dat leef ik. Dat ik alle 100% uitleven, wat ik tegen zei, wat je leven zullen, dat leef ik ook. En ik schat je herrscher als mijzelf. Dat is van ons verstand niet te verstaan. Dat is veel te veel. Maar wat God valt, dat leeft hij. En dat wat hij van ons als een gebod geeft, dat leeft hij, dat is hij. En hij wordt ons niemals een last opleggen. De andere uitreden wat ik bij mij vind, en ook mij allemaal in ons christen, dat wordt in je wessen, je wilde, dat uit je wilde zijn, dat u den leven dest. En Jezus zegt, ik bid voor die daarnacht dat te komen, dat er te geloven komen worden, daar is mijn niet, en dat is mijn niet. Die heeft die met nan genomen. We zijn ten geloven, daar is geloven, oder ten geloven komen, daar is andere mensen die je predigt had. Dat zelfs je passiert nu, want u predigt, want u die mil opmaakt voor God, dat wordt geloven ontstaan en die hier. En dan zullen we weer maken, dat kan weer wassen. De andere uitred is, het kan zijn dat nog maar ergens waan dat klaar wordt dat u mij nog allerlei leeft, wens nu, ik ga zoveel dametje doen, zoveel slecht het wordt niet schaffen. En de Bibel zegt, de leven hield niemals op. 1 Korinther 13. God zijn leven hield niemals op. Ik weet niet of u die daar bijna vindt. De leven God is te ons. Dat hangt niet van onze woordje van hem af. Alles wat we doen kunnen, en nogmaals doen worden, wat hem niet aan zijn leven tatjeren of trubbelen. Hij heeft zich entschlossen ons te leven. En dan heeft hij alles aangezet om de zin te bestrafen, de zin uit de was te riemen en ons raad in te schenken. De andere zaak is of we God je volgen. De God je volgen is een ganz ander deel. Je volgt de God, we volgen de erover. Doordat we ook ons sterk hebben verkrijgen, dat zelfs je, of we ons aannemen kunnen, want we wanneer we dat niet aannemen kunnen, dat God ons gemaakt heeft, een wonderbaar gemaakt heeft, maar we met hem leren. En wanneer we hem niet je volgen, dat je veel hebben, je volgen hem niet, dan hebben we de opgave, de eerste chance van ons, wat we weten, God zegt, ja, dit is mijn kind. En die leven je valt mij. Met al de fehler die je maakt, die leven je valt mij. Mir ist het Beispiel van David, David, er wordt ganz bei der letzten Nacht der Salomo sehen, wird nachher gesagt, wenn du lebst, das ist dein Vater, David, der mit seinem ganzen Hort mich aufhalten. Dann wird die auch sehen, und das wird wahrscheinlich tun, von die niemals genommen wird. Und mir wisst das bloß, dass all die Troubles, was David macht, Gott hat ihm vergiftet, und das steht nur in sein Hort. Wo jetzt dein Leben haben, was das du für mich, oder wo lebst du, und wo denkst du, wo lebst du. En zeker is het wichtig dat we ons vragen, heeft God vrede aan mij? Im Spanischen wordt dat woord gebruikt complacencia. Complacer, dat is niet bloos God een beetje Geld stemmen, oder dat God een beetje Geld over mij denkt, sondern dat hij volle vrede heeft. Wohlgevolle. Werkelijk het wohlgevolle aan die leven. En dan vraag ik immer wat u deest, wat u denkt, wat u best. Heeft God wohlgevallen aan die leven? Dan schafft hij, dan checkt hij. Weels, hij heeft een plan gemaakt. En wanneer we Jezus bechecken, voor mij is dat een beweging, krijgt dat. God leeft ons, zo is Jezus. En als Jezus hier weer, als hij stoffelijk besonders, zei wie dat, zegt God, dit is mijn zin. En aan dem heb ik wohlgevallen. Daar bij een bosch als die van Himmel zelfs de bestätigung kreeg, van Elia en Mose. En zei, dat is hem harst, dat is mijn zin. En dan zelfs je wieder veel aan am Hort.
Dat God te mij zegt en te die zegt, ik ga woljevolle aan dien leven. Dat is de beste. En wanneer we dat niet schreeuwen, dan weet zeker wie. Wanneer we dat niet weten, niet ervaren dat God vrede aan ons leven heeft, dan zeker wie. En dan een beetje dat wat we in de zondag zullen hielden. Wie verzet je aan één was te zetten om God te gevolgen. Dan vielleicht dit dat jant, dan vielleicht dat niet meer. En dat ook niet meer. En dan einfach zijn, vielleicht heeft God dan woljevoll aan mij. Maar de zaak ligt veel dieper. Dat we einfach ons ganz handgeven. En dat God bestätigen kan, ja, du bist mijn kind. En dat je woljevoll aan dien leven. Paulus zegt, wil we ons sehr bang bij God te zijn. Dat we al het meeste om God wil te gevolgen. God te gevolgen. We doen best alles om God te gevolgen. Wens we moeten allemaal openbaar worden voor een rechterstel Gottes. En daar wordt alles voor een dag komen wat we met onze charpa doen gaan. Als het koud, dan is het slecht. En zegt, we zien ons dan nog en we laten alles doen dat we God gevolgen zijn. Dat leven van Tjenja God is als immer met diesem Ziel. God begeisteren voor mijn leven. Dat God begeistert is voor zich uit zij. Dus hij mij gemaakt heeft en dat wat hij niet gedaan heeft en wat hij mij geraad heeft. Het gaat niet daarom God ergens wel een beetje te gevolgen, sondern ganz te gevolgen. Nämlich dat woord wil gevolgen, neemt dat ganz nanach. Dat hij ganz tevreden is met mij. En dat kan morgen hij nanchamt in ons leven, en die Heilige Geest in ons is, ons nieuwe boer heeft, en we dan van Heilige Geest uit en woord Gottes leven. En dan nog streven dat iets beter channeleren, ons ganz God handgeven. En alles wat sonst hindert en wo we Sachen en taartje in onze leven wat ruut maken, dat doen we ruut, wens die wel weinig. We willen God woljevoll. En dat is niet een verdienst, sondern dat wat hij aan ons schaffen deed. Een dag, aan de meeste, en dat was 1. Korinther 10, da moet ik nog een paar versen nemen wat ik dan nu niet aangestroold heb. Paulus brukt daar een bijspel van. Het heeft mij zeer aangereed van dat bijspel van Israël en de wüste. Ja, dan zegt hij in 1. Korinther 10, waar je met lezen willen, er zijn meerdere versen die we nu checken van vers 1, 1. Korinther 10 van vers 1. Dan zegt hij wel, dat je niet een aanwijten het laten. En waar die ganze geschichte van, hoe God de Israël daar de wüste viert. 1. Korinther 10. 1. Korinther 10, vers 1. Wens ik wel niet dat je een aanschouwnis darüber zijn, Brüder, dat onze vaders alle in de wald waren en alle daar dat meer daar zijn. Er is hier van dat valt waar daar zijn meer zijn. En in de wald waren we God dat vierde day. Dat is weer alle daar. En dan zegt hij in vers 2, en alle die in de wald en meer op Mose getauft worden, en alle die zelfs je geestliche spijs gegeten hadden, zelfs je eten gegeten hadden, en alle die zelfs je zaak gedronken hadden, den zij dronken uit dem geistlichen Fels, uit dem geistlichen Stein, die aanbedletten deed, en des Fels weer Christus. Dat is Paulus daar in vers 4. En dan zegt hij in vers 5, dat is een vers, een dag aan de meeste had God geen woljevoll. En hij leidt aan de wüste sterven. Eentje was dat dan gezegd, hij leidt aan door omkomen, andere zei, worden door alle handen gestrijd. Handen lasst aan de wüste, wens God had geen woljevoll aan den. En wanneer we dan nog vers 6 kunnen wieder, wenn je dat met lezen, dan hij dan zegt, damit we niet nog bijzen gierig zijn, dan nog bijzen het begieren. In vers 7, wat ook niet götzen deiner, oder deint nicht götzen. In vers 8, ook niet, ze zullen ook niet hurarie drijven. Vers 9, ook den Christus, also onze Herren nicht verzetje. En ook niet grunzen. Dat je ook niet ramgrunzen. Het zijn zaken waar je bloß uit dem Fall neemt en zegt, als je dat niet een aanschouwnis laten, die waren alle in de wald, waar God den vierde deed, in alle daar zijn meer. En God had dan de meeste niet woljevoll. En zegt dan, dat is geschreven voor ons, te leren. En dat zegt hij dan in vers 11. Al dat passiert aan Janne ons te verbeeld. En het is voor
die geschreven, dat voor ons geschreven worden, dat we nu in de laatste tijd leven, om ons te worden. Hier wordt van wohlgevallen geredet. Hij zegt, dat ganze Volk leeft zo, dat gaat niet wohlgevallen hebben. En hij heeft die einfach in de wüste stoppen laten. En dat is voor ons abgeschreven, dat we daaruit leren. En dat is niet bloß een Geschichte, die daar geschreven staat. Deswegen sagt hij dan, in Vers 12 daarheen, wer da meint, hij steht vast, soll oppassen, dat hij niet valt. En ik verstehe daarin een aanleiding, dat we ons ganz aangeven en zeggen, ik wil niet zelfs op mij buren, sondern ik wil zijn, waar God viert, en daarin wil ik steun blijven. En wanneer ik mij sicher voel, dan wil ik met God reden en zeggen, wie is mij, zie ik werkelijk zeggen, zie ik steun. Is dat stabiel wat du aan mij gedaan hast, wat ik aan dit leven? En Vers 13 zegt hij, maar nu hebben we nog maar menschlich bekende verzekeringen getroffen. En redet daarvan dat het veel schlimmer wordt dat God het ook geschaffen heeft. Dat we verzekeringen bijeen, die ons niet overtreffen. Dus dat we worden allemaal daar schuldig zijn. Wat dat allemaal ook in de andere stad, die worden sogar een uitgang vinden. Hij schafft die verzekeringen sogar een uitgang. En voor mij is dat allemaal een teken van, we breken nog niet zo uitreden vinden en zeggen dat we voor mij te zwaar. Ja. God heeft allemaal een lezing, en allemaal een uitwas, en allemaal een mogelijkheid dat we steeds blijven kennen en daarna steeds worden. En dat, het leven van de ganze rading, de leven te ons, en de rading, is dat zeer wichtig ons dat te zeggen, waarom dit gaat dat, en ons te vragen, wat had hij voor een ziel? En dan vinden we, en dan mocht ik nu nemen met je ook, in Psalm 139, vers 16, waar hij zegt, hij heeft dat alles opgeschreven, wat met die leven gepland is. Dus hij heeft een boek, Psalm 139, 16, hij zegt dat, du hast mij gezien. Ik had hier mal in Spanisch ook aan de wand strollen. Du hast mij gezien, dat die ogen zeggen mij als ik nog een embryon was, dat is een boek van mijn moeder. Bevor ik geboren werd. Jeder dag van mijn leven werd in een boek geschreven. Jeder ogenblik stond vast. En bevor de eerste dag aanvang. Dat is alles al verder gepland. God heeft een boek geschreven over mijn leven. Of een boek geschreven waar hij mijn leven plant. En ik verstehe daarin dat is dat ziel waarom hij ook onze wertvoll schat. Hij heeft ons verder alles opgeschreven wat met ons leven verhaft. En zo heeft hij met die wat een plan en heeft hij opgeschreven. En wie wilde ons vragen, wist je dat het een boekje heeft waar die geschreven is? En dat heeft God gedaan. God schrijft dit boek bevor we gemaakt worden. Bevor we geboren worden. Dat is wonderbaar. En de plan is wonderbaar. En wanneer we dat niet blijven, en niet aannemen dat dat wonderbaar is, dan hebben we krijgt toch met trouble en dat het niet gaat handelen. Jede dag van mijn leven, en jeder ogenblik, is geschreven in een boek van God, waar hij mij gepland heeft, wat hij met mij ver heeft, wat hij doen zal, en waar hij dat leven gestalten zal, en wat hij worden zal. Dat is zijn plan. We zijn gemaakt van hem. Ik hoffe, dat is Jezus Christus. Te gouden woordje, dat vinden we dan in Epheser 2:10. Die God voorbereid heeft, oder recht gemaakt heeft, al verher, dus in Spanisch staat de antemano, al verher recht gemaakt, damit we in die wandelen zullen. Het is als hij danken. Hij heeft dat recht gemaakt, en hij heeft een plan voor ons, hij heeft een plan voor mij, en we wat je uit leven zal. Dus we hebben we gegeven, die hij heeft, en zijn we van hem gemaakt, hij heeft den plan gemaakt, en zijn mens. Hij zei helemaal ten chiste dalvis, hij zei geboren, in een tijd, God heeft mij niet gevraagd. Hij heeft mij niet gevraagd of ik een jong worden wil. Hij heeft mij niet gevraagd wanneer. Hij heeft mij niet gevraagd in welke familie, nog in welk land, nog in welke tijd. Hij heeft het vastgemaakt. En hij brukt mij ook niet vragen. Hij brukt die ook niet vragen. Hij brukt geen vragen. En wanneer we ons oprijden dat God ergens wat deed, hij brukt niet vragen. Hij is de schepper, hij is de maker. En hij heeft een plan. Wie, aan de blessure vinden, wat is de was? Wat heeft hij opgeschreven? Wat heeft hij gepland? En wat heeft hij gezegd? En hieraan, God wil je volgen. En in één leven, dat is een uitvordering voor ons, voor iedereen einzelnen dat uit te vinden, wens dat respecteert ons, God met onze vrienden willen. Du kannst entscheiden, ik kan entscheiden of ik God wil je volgen willen dan niet. En daar stond de uitvordering gekrijgt, staat je valt
Gott dien leven. En wanneer die de aanzeggen best, dan schooft hem uit dat hij deze zekerheid krijgt. Ik kan die maar Gott geven, ik kan die moed maken en kan zeggen, de best wunderbaar, en het staat geschreven. Gott heeft die Gove gegeven, het staat geschreven. Gott heeft die nieuw gemaakt, het staat geschreven. De plan is vast, het boek is rijdt, al lang verder je geboren was. En hier bij Epheser zegt Paulus nog, dat is al verre schöpfung van de wereld opgeschreven, wat we leven zullen, wat we wandelen zullen. En dan, het evangelie ligt aan die. En het leefde eens ja was. Dat eruit te vinden is, daar is je bid, daar is Bibel lezen en daar is geistelijke discipline, daar is geistelijke diensten. Einfach geistlich actief zijn, schaffen, gaan een taartje eruit vinden, wens Gottes plan. En met hem dus bidden en Bibel lezen en God wordt offenbar. We hebben geen andere mogelijkheid. Wanneer je erop wacht, dat er een prediker, er is een mens die zeggen zal voor wat je schaffen best. En dan wacht je op wat volgt. Het moet van God komen. Dat moet je bij God holen. Dus de zekerheid van de rading moet van God komen. Dus de rading komt van God, de bestätigung. Dus bij Jezus ook, waar je zegt, dit is mijn zin. En dem heb ik wohlgevallen. Dat zelfs je wel God over die zeggen, wanneer het nog niet haft. En dan zelfs je dat je ervoor. En dan bist je zeker aan God. En kannst wieder maken. En wieder bidden, wieder zitten. En we brauchen deze bestätigung. Paulus zegt in Kolosser 1:9 en 10 zegt hij, seitdem wir von Jünd gehört haben in Jünd Glauben, hier wir bloß nicht abzubeten, dat Gott Jünd mal stolz macht. En dat is wo wir an dem Gebet stehen wie immer noch. En mir hat das gesagt, ich bete das für mich und ich bete das immer für uns Christen in der ganzen Welt, dat Gott das mag machen en dat wir Gott wohlgefallen. Damit wie hij sagt, dat met hij ons wijsheid geeft en aanzicht, nämlich dat wir so leben können, dat we God gevallen. En veel goede doen. En we zullen hem immer beter leren. Dat is God zijn aanleggen. En Kolosser 1:9-10. En manche mensen, manche Christen van ons, zijn niet zo leidlich, wanneer we van deze zielen reden. Eens we vinden de zielen niet. Eens frustreert dat. Eens zijn daar zijn ander, wanneer je zegt, dat is een ziel. En du moet die ziel vinden. Du moet die zekerheid vinden, die je geven. Maar het zijn aanzekerheid. En ik mocht ons aanladen dat we deze aanzekerheid eruit was. Dat we God zeer vragen, zeer bidden, dat hij ons dat beleert. Vele van ons Christen leven einfach zo staat. Niemand heeft het mal gezegd, ik mocht dat mal zo staat citeren. Einzige Christen velen zich aanzeggen, wanneer man den anderen van God heeft een ziel en die moet het eruit vinden. En anstatt zich daaraan bemeien, heeft mal een autor gezegd, die dingen te doen, die God ganz spezifisch voor für ihr Leben geplant hat. Meine sei, man wird von nie geboren, je hebt eine Gemeinde, behandelt de Menschen gut, hat einen Arbeitsplatz, ergens eine Arbeit, je hebt een Rente, stirbt ergens eine Krankheit, oder ergens ein Lijden, en komt am Himmel. En dat is niet dat wat God geplant heeft. En vele van ons leven ze. Zelfs in ons Christen. We leven dat is het. En wanneer du ook zo leeft, stop eruit. En zegt God, ik wil niet meer. Ik wil niet meer zoals dit tijdje. Je wordt van nie in je boeren. Je hebt een gemeente. Behandel de mensen goed. Hebben je arbeid. Ik ga in rente, want je alt ziet. Sterven in zijn krankheid en in zijn lijden. En dan kom je aan Himmel. Dat is zijn ziel. Dat is een hand leven. Met de hoopning dat het werkelijke raad zie. En deze helje, wat we willen zeggen in ons Christen, wanneer we staat leven, verpassen we bloos zeer veel. Met een deintje verpassen we veel zenuwen en een grote kracht van God. God erwaart dat van ons, hij laat ons aan. Leert mijn welle kennen over je leven. Leert mijn boek kennen, mijn plan, wat ik over je geschreven heb. En ziet niet dom, ziet niet geduldig, ongeduldig, ziet niet onschuldig, sondern vindt eruit wat de Heer van je wil. Zegt Paulus, immer wieder. Vindt eruit wat God van je wil. En ik mocht in dem zin eenmaal, dat had ik nog op je schrijf, niet meer geweest. Maar dat is de richting van leven, die we niet zullen leven, sondern ons een was vinden, ook aan andere
andere Begebenheiten von unserem Leben, nämlich Jeff Bereiche, mehrere Bereiche, und die wir leben met een wachtsteetje voor God. Dus nou, dat wat ik heb, wat hij mij heeft. Ik leef even zo doorheen, ik ga naar arbeid. En ergens wat dat wil worden. Ja. En ik mocht dit maar stonden laten ze zitten. En dan gaan op den Bereich van Jeven. Dus dat wie mensen zijn, God is een jevender God. En die heeft, en die heeft gegeven. Die heeft veel zaken in die leven aan. Veel zaken in die mensen aan. En dat geven, dat is een uitvordering voor ons. En vele bereichen. Die geven, dat wat u weet. Dat wat u hast an Erfahrung, was wir als Mennoniten haben, wir haben sehr viel Segnungen, Mädel an uns sind, und die müssen wir wiedergeben. Und ein Teil von dort, was wir zum Beispiel am Sonntag und einmal war, Frauen zu tun, und was der erleben bei der Cocktailmarkt vor, die jungen Menschen, ich möchte allem anladen, weil mit arbeiten, und das geben, was wir haben. Und das, was wir weiter wiedergeben. Dann kommt über den Bereich von auch unsere Finanzen. En dan moet je ons nu maar aanladen, ganz gezielt drüber nachdenken, wo verwollt wie unsere Finanzen, das ist uns Geld. Das ist sehr, sehr wichtig, dass wir da noch die Prinzipien von der Bibel gehen. Und da muss ich einen Teil vertalen von meinem Leben, wo Gott mir geführt hat. Und wo ihr man nicht, dass mit viel Kampf erkennen musste, wenn es uns nicht gelehrt wird. Wo gehen wir mit Finanzen an? Und das ist nu bloß ein Beispiel, eine Herausforderung. Für jeden Einzelnen, dass wir wieder anladen, checkt nach der Bibel, seht noch, was Gott sagt, was das passt ist. Und vielleicht checkt das Beispiel mit ein paar Bibelverse noch was lernen. Als wir in der Bibelschule, das ist eine Bibelschule, dann komme ich im 3. Jahr. Sehr stolz, ständig das Gedanke. Der 10. Teil in der Bibel, was ist das? Und die muss mit das klarkommen. Dan heb ik met God veel gediscuteerd. Voor mij was dat dan bloß eine ganz dumme Sache. Wir waren zum Beispiel in einer Stadt von Geld, von Spenden. Und von einzigen Spenden wusste ich, dass man also zu mir mein Tiendel zu sehen. Und die jetzt für die. Und dann sagte Gott, was hast du für? Soll ich vom Tiendel tun? Und dann halt nicht mal genug. Wir haben dann eine Zeit gehabt, wo ihr Marita noch mehr einmal fahren. Wir wussten nicht mal ganz einmal, ob wir Sorte eten hatten. Dat je nog geld had om te voor eten. En iemand had een zeer goede goal van eten maken. De ganze miljonairs waren daar maar zo dan gesneden dat man daar zitten kon. Dan gaat een deeg en eieren aandokken, dan werden ze dik. En dan hebben we veel tot te eten. En hadden allemaal genoeg te eten. En dan kwam dat je deintje aan van tiendeltoelen. En dan heb je met God veel gerongen. En een tijd met eens werd me dat klaar. Dat is plus de was. En dat is wat mij vrede maakt. En als ik mij dat entsluit, dan komt vrede in mijn leven. Voor mij is dat een teken van vele andere zaken in mijn leven, dat dat erlebt. Hoe God dan zegt, dit is richtig. Hier hast het erkend. En dan schaffen we met dat, Irma had dan al lang ver we ons bevrienden geschaft. En een loon verdiend. Had niemand zo met het ganze leven en procenten en zo wat te doen had. Er valt het zeer zwaar. Ich hatte 10 Jahre Erfahrung, ich hatte noch niemals Lohn gekriegt. Meine ersten Löhne waren endlich von 28 und 21 Jahren. Mijn vader schon wie thuis. En mijn pa had dat about 21 jaar schon wie thuis. En dan kon man entscheiden of man voor loon thuis schaffen wil, of uitschaffen en dan voor loon leven. Of schaffen, of verdienen. En die tijd roep God mij krijgt naar de Bibelschool. En dan weer 4 jaar Bibelschool dran. Met prepartijn maken en al dat. En die tijd, hoe het om schwansten weer, kwam dit nana van tiendeltoelen. En ik had dan veel gebed wat we te deze vrede komen. En dan raam het plus. Als je schmert, niet met financiën, sondern am hart. Ik had volle vrede. En seitdem heb ik zeer veel over dat nu gedacht. En mocht je het eens het vertalen van ons leven. We niet veel loten. Wo wir dann einmal, wir schafften dann an mein Feindnis mit und hatten viele Beziehungen so von Menschen, die rauskommen, und war da nachher festgenommen worden, das wären sehr anstabile Menschen, die kommen einmal mich besetzen, einmal, wie auch für eine Karte mit dem Feindnis gekommen und nehmen viel Geld. Und ich will mir dem meist 100% sagen, dass die bloß mit mehr Geld braucht, irgendwo schreiben daunen, wenn es die viel einmal treten, alle mein Feindnis.
Die klamen dan aan auto, daar in so Chodjas und dann ein Gott schuf an mich, so falls ich mir nicht, ich konnte ihm nicht nee sein. Ab so weit, für mich wird klar, das ist im Leben halt bloß nichts. Und ich war nicht ruhig, ne? Speziell, und ich kam nicht zu Jörg, nicht zu nee. Und das leid noch die 2 Stunden. Und das waren von Taschen, sie dem ich gebe die. Das wäre dann vielleicht 500 Pesos von da. Und als meine Frau an Haus kam, und wir das sehr drei, wenn so wir uns letztet. Und ich sagte, ich hatte nicht angekannt. Und am nächsten Tag fuhr in der Post. Und dann wäre ein Post 10 Direktionen. Und so over der wir ab. Und da wäre Wert von 5.000 Pesos. Wir hatten dann viele Mal Spenden, wo wir einmal eine Nummer bauen, die kommt uns das bringen. Hier wird nichts. Und ab nach sauber. Und wir eigentlich war 10% von das, was ich gegeben hat. Aber das wir all, nachdem wir dort all lebten, das wir nach boven ab. Und nicht lange nachher, meine Frau hat mal aus der, von älter aus der 14 Jahre, die alle nicht Deutsch. Und da wir so viel Fei wie Schwerpaar an der Fernseher, dann was der verkauft. Und wir lebten dann an Pacht, an Miete, das ist ein Rentenhaus, können das auch mal abends betalen. Und nu kam die Zeit, wo das zu viel wäre und verkauft wird, vielleicht wäre das 70.000 Pesos oder so was. Und am der Weg Lothar, dann kam, ich hatte dann al meest 3 Jahre durch Rente geholt, kam jemand von der Gemeinde und sagte, wie wollen jullie die ganze Rente betalen für das Haus, alles was das dann die 3 Jahre gekostet hat. Und dann dachte ich so, wie rennt das? Ich habe Gott einmal erlebt, wenn er Not ist, dann halbt er. Und nu haben wir ab Kante so viel, dass ich schätze mal so für 6, 7 Monate haben wir ganz echt zu leben. Und dann kommt dann noch was zu tun. Dann sagt Gott zu mir, ich tue das geben, was ich für die geplant habe. Und ich war die erst viel. Und du tust mit das, was du weißt. Und du mir voll weißt, verwollt das, das dient. Da habe ich mir dann viel Freude gemacht, Augen aufgemacht, ich war viel. Und dann habe ich wieder mit das ganze Thema von Tiendel neue Tag, das geben. Und ich komme immer weiter dem an Gespräche von wie als Christen sagen, ja, im Neuen Testament gilt das nicht mehr. Und das glaube ich auch, das gibt keine Satz dafür. Aber im Neuen Testament ansieht alles. Und wenn dein Leben ganz Gott hat, dann glaube ich, das ich erfahren habe bei mir, 10% geben von alles, was du kriegst, das ist die beste Lehre in Jehovah zu werden. Und ich bin zu dem Entschluss gekommen, mit vielen reichen Menschen reden, mit vielen armen Menschen reden, diskutieren, und viel Proteste kriegen, das, wo man sagt, das ist nicht mehr für nu, das ist nicht mehr für nu. Meine Erkenntnis ist, wenn wer nicht bereit ist, mindestens 10% zu geben, dem interessiert zu lernen, wie viel er houden kann, nicht wie viel er geben kann. Und wer bereit ist, mindestens 10% zu geben, regelmäßig, und das mit Gott klären, of Gott damit tevreden ist, der sagt und weiß, wie er in Jehovah werden kann. Und ich glaube, 10% sind das Minimum, was wir sollen lernen. Und das habe ich zum Beispiel erlebt, dass Gott uns durch einen Frieden schenkt. Und da scheelt nicht mehr Geld, aber wir haben wenig Gastos. Und das sagt bei uns den Sehen. Wenig krank, fort ja die Hölle bloß. Endlich einmal, was wir da für Beistand von Menschen, ihr betet da. Das ist bloß viel sehen. Es kann auch Menschen, die angefangen haben, wenn sie das fehlten. Manche 15%, manche 5%, manche 20%. Und dann geht bloß Geld noch schneller Leute. Aber das ist hei. Und das ist, wir sollen uns selbst fragen und mit Gott reden und sagen, was hast du in dein Buch geschrieben für mein Leben? Ich will das channelieren. Und ich glaube, dass jeder, der Gott lebt und der Gott noch fallen wird, der wird sagen, 10% ist das wenigste. Dat zie ik bereid te geven. Voor mijn Reich Gottes. Damit dat schwindet. Und wenn wir ganz Gott hier, dann wollen wir da noch checken, dass Reich Gottes verwascht. Und ich möchte uns daran fragen, wenn wir von durch nach Christen sind, hat viel erlebt. Auch mit unseren Mitarbeitern und Predigern, auch in Paraguay. Der einmal sagen, das gilt nicht mehr vom Neuen Testament. Und ich glaube, das ist ein Prinzip, das Gott angefangen hat. Dass Mensch in die Gemeinde in het Volk jeweils leren dat. Und nicht in je Satz. Und dass du nicht verloren hast, wenn du nicht Händel hast. Sondern das ist ein Schub von Gott, eine Lehre von Gott. Und sagt, hier hast eine Lehre, hast ein Prinzip.
Was du je wil leren, dan maak dus een schritt. Dan was je nog veel meer leren. Wie hat zum Beispiel sehr viel geleerd? Bloß dadurch. Und das ist nur ein Bereich, ja, Finanzen. Das sind an Gove, an Zweite, das ist alles zum Wiedergeben. Wiedergeben, dass andere Menschen davon schreien, wenn es Gott hat, das geplant. Er hat ein Buch geschrieben über mein Leben, und über dein Leben, und fragt dem, was da Banner steht. Vielleicht steht da Banner, dass du 50% geben sollst. Du hast mehrere Zeugnisse. Wo Menschen alle waren und ihr ganzes Business abgebaut haben, ich sage, ich lebe von 10% von meinen Einnahmen. 90% geht in eine Mission. Das ist alles möglich bei Gott. Aber es ist kein Satz, es ist kein Druck. Ja? Das wenn sie du dienen wasch. Und vielleicht guck als jemand, dass wir ein Wasch sehen. Ich habe mal eine jemand gesagt, wenn je das leren will als jemand, dass je jevende zijn een Mission verwasch, dan dat moet van budget 10% aan een Mission. Niet plus einmal für ihn. Die waren meest goed ervaren wat dat is. Nämlich, dat er vrede komt, dat er moed heeft, dat je hebt mij aan moed te geven, dat je hebt mij aan moed te leven, dat je hebt ook mij aan moed te zeugen. Die waren best tevreden. En dat. Leer die geven, Gott heeft een plan. Gott sagt, uit sie biend, immer. En mir hiert alles. En ik mag nu te laatst den Gedanken aangeven dat mijn tiendel is voor mij eine Lehre von der Bibel, von Prinzip, für mir sagt. Die zwei Beispiele, die wir bei Abraham finden, zum Beispiel ein, da auf dem Melchisedek aus dem Bejen, freiwillig, nicht als Gesetz. Jakob, als der die Vision hat, mit der Lade am Himmel, dann sagt er zu Gott, wenn du mich zurückführst, und du mich sehnst, und als die Sonne zurückkommt, dann wirst du mein Gott sein. Und hier wird mein Hausbeur und für die ein Hausbeur. En alles wat du mir gibst, 10% wordt voor die zijn. Dat weet geen gezegd, dat komt Luther. En ik geloof dat is wat God ons leren wil. Iedereen die zich God handgeeft, die zegt, wat du mir gibst, eet je wieder. Eet je bereid. En dan hebben we vrede, dan hebben we zegen, en dan hebben we nu dat chetje wat God heeft, en dat wordt de doen met verschillende Orten en Wiesen. Ik mocht hem Text lezen. In Lukas Kapitel 6, Vers 38. Dan zegt hij, geeft, en het wordt juntje geeft worden. Met dem gedanken wat Paulus zegt, wer daar arm zet, of daar beetje zet, wordt maar beetje ernten. Wer daar veel zet, wordt veel ernten. Dus er wordt veel vrucht zijn. En dan zegt hij, een goudet, een valje draait het, en een valje schaddert het, en een eeuwig schelende moed, wat man aan jene schout leien. Wens met demzelfde moed wat je meten, wat man jent waarda meten. En ik geloof maar dat we als Christen dit ganz frisch leren moeten, want we zeggen we hier God, waarom zeggen we dan bij de financiën, ik heb zelfs entscheiden. Dat is mijn, en dan entscheid ik zelfs. En ik zeg wat ik je wil. En mij viert dat allemaal naar Jeremia, die zegt dat menselijke woord, dat is bloß sehr böse. Und das ist lehnerisch und falsch. Und weil uns das immer was sagen. Wenn wir selbst entscheiden, wir machen bloß sehr viel Fehler. Und wir leben entweder Geld, oder leben uns selbst, oder leben irgendwas anderes. Und houden Gaven für uns, houden Weite für uns. Ich habe das mal gesagt, dass ich in Stadt viel damit dann ich kriegt wenn ich leren. Ich will niemals leren, und als ich da dann komme, en mooi wat dat deed aan mijn leven en wat dat ook aan andere mensen deed, dat wie dat je. Hij heeft manchmal van God Offenbarung gekregen en hij zei, dat weet je hullen. Want hij ergens waren aan een jaar dat 2 jaar mal dran zit, dat thema, en weet dat zei en dan worden de mensen staan en we veel uit weet. En dan zegt God te mij, wanneer ik die wat geef, dan zie ik den was. Die brukst dat niet goed te maken, alle wijn zeggen. Maar dan zie ik den was, dat dat wieder komt. En ze schwimmen als möglich, ze gaat als möglich, en een passenden moment. En dat leidt dus bij alles, bij financiën ook zo. En wel dat leren, wens God heeft reden, ons ganz valt te stellen. En een eeuwig schillend motief, naar dem wat we leven. En hij wordt zich vrij. En ik mag nogmaals zeggen, God leeft ons, maar of we dem willen volgen, dat is een ons andere vraag. En weißt u, hij wordt die vieren. Hij wordt ons vieren. Hij wordt alle Christen vieren. En dat wordt een grote zegen geven. En wil ik God toch danken en ook toch bidden. Ik mag dat nu doen.
Terug Gott danken. Dat u een plan hast met ons leven. En ik dank u vandaag persoonlijk dat u mij dat gewezen hast. Dat u een plan voor mij hast. En dat hij tot aan zijn kan, dat u voor alle mensen een plan hast. Dat hast u al gemaakt. Voor wie existeren, voor wie zijn, alles klaar. Nu hast nu dat lichtje gegeven, de leefst ons. Die leven is zo groot dat we dat niet meer verstaan kunnen. En hast ons aan Jezus gewezen, hoe groot zijn leven is. Tot mensen. Maar we kunnen dat niet ganz voet. En dan sagst du ons nog wie wel, du weißt, dat we die volgen. En daar hebben we entscheiden. En nu staan we hier voor die en bidden die leiden ons daran. We zijn zeer weinig beleerd in diesem Bereich van die volgen. En verschillende delen en verschillende gaven van ons leven. Bitte leer ons, schenk ons die genot. En maak ons de ogen op. En besnijd onze harten. Dat die wellig zijn. Alles wieder te geven wat u hebt. Wat u leert. Wat u plonst. En wat u ons openbaar is. En zij daaraan ook. Zie dat licht van de zeemenden. Dan met dat licht straalt. En de wereld te gouden wat je zijn kan. En die loven en die prijzen. Wens u dat is. Ik dank u dat u ons wordt wijzen. Dat u ieder mensen die u vandaag aangereed hast. Te dem punt. Dat u wel dienen willen zeetje. Du wordt antwoorden. Wens u zegt, wer zeet, der vindt. Wer antwoord hat, der wordt opgemaakt. En wer dat bad, der kriegt. En du bist einer, der nicht mit Mut schafft, sondern freiwillig und gut. Danke dafür. Leid uns daran und wir loben und preisen dich für alles, was du noch tun wirst. Amen.